Olympische Spelen 4 voort voor Epke Zonderland. Cambuur op ziek naar top 3 eerste divisie. En Sven Kramer weet weer wat zenuwen binnen. Dit is de sport van Mandy 17 oktober. Goeien en welkom bij Boppenslag. Maar ik nog een verslag van de wedstrijd Harkemasse Boys in Noordwijk. En uw eerste aflevering van Us Derk. Je weet wel, het hinder dat naar de slachters zoe, maar nou het werkt om een topdraver te worden. Ontgoochelen en zwier teleursteld. Dat wie het eerste gevoel van turncoach Tjalling van den Berg naar de rekstokfinale van Epke Zonderland. Zonderland eindigde op het WK als 5e, wielst hij een podiumplak nodig hier om hem te kwalificeren voor de Olympische Spelen. We zeggen met Tjalling naar de WK-finale. Turncoach Tjalling van den Berg rint 9 morgen, nog vol vertrouwen, richting turnhal. In de turnhal zit een televisiekleer en daar zal hij naar de rekstokfinale zien. Het is nog ongeveer dik een jaloeren. Ben je nu gespannen? Ja, ik ben altijd wel gespannen, maar net in de zin dat ik zit te schorsen. Liever ze positief gespannen, want ik ken altijd uit van dat hem kinderen sterk gefocust is en dat hij maximaal zijn best doet. Dus ik zit hier net in een trillende positie. Maar er hing wel een heel soort van over zelf. Ja, van deze oefening, van de komende oorlogminuut. Ja. In de komende oorlogminuut gaan we dan eigenlijk het hele traject uitzetten. En plan B is bijna, moet je naar die zo denken, het is maximaal presteren. Maar dat is topsport. Van den Berg is hoopvol en denkt al na over een eventuele wereldtitel voor Epke Zonderland. En mocht dat Ollier barren, dan wil hij het persoonlijk verzwargen dat de turnhal op het Jereveen een orennamen krijgt. Epke Zonderland hal, vind ik. Direct. Je mag een wereldkampioen. Sander Warpke. Die ken helemaal niet. Het is bijna hetzelfde als Heerenveen Champions League werd. Vergelijkbaar. En hier loopt hij, Epke Zonderland. Van den Berg liep het bot mooi. En als de concurrentie dwande is met haar oefening, kies je rekken je op het bemoedigende commentaar van de turncoach. Kijk, fout. Je gaat de verkeerde kant op. Ja, en dan is het de beurt aan Epke Zonderland. Nu moet hij het gaan doen. Begint in gemeende greep. Endo spreiden, hele draaiende ellegreep. Dat is goed. Ellegreep. Dan gaat het nu gebeuren. Komt de Cassina, de dubbelsalto gestrekt met hele schroef. 1. Ja, zit goed. Koolman. Ja, zit ook goed. Jezus. En hij gaat door. Hij heeft de combinatie waar iedereen van gedroomd had. Die nog nooit iemand geturnd heeft in zijn leven. Anderhalve draaiende ellegreep. Jezus, dat is niet helemaal goed, maar hij vecht door. En hier ook halve draai. Komt de Gaylord 2. Ja, hij pakt hem. Jezus, hij kan doorgaan. Dat is beter dan in Berlijn in dit voorjaar. Dit is een sensationele oefening. Liets uit de beweging. Oh, dan valt hij op de rekstok. Jezus, bij dat klote beweging. Wat is dat jammer. Wat is dat jammer. En nou moet hij doorgaan. Maar iedereen zit hier op het puntje van zijn stoel. Want wat hier plaatsgevonden heeft aan de rekstok, dat is ongelooflijk. En hij eindigt tot stand. Maar het was net een brug te ver en hij weet dat. Daar zitten zijn ouders. Shit. Ongelooflijk. Ik wist het net meer verwacht. Op de tribune. En Epke Zonderland. Het koer bijna net meer fout. En wat gaat er dan door je heen? Dan heb je dus met zoveel. Wat betekent dit, Charlie? Ja. Dit is een gezicht van Sjen. Dit is einde voor de rekfinale, eerste traaien. Dit is net genoeg? Nee. Want iedereen weet wat voor spektakel dit was. Maar hier raakt hij met zijn voeten net de rekstok. En daar kan hij dus niet doorgaan. Dat is een grote tussenzwaai. En dus een grote fout. Ja. Ik ben dus nou benieuwd naar zijn plan B. In ieder geval. Hoe hij toch naar die week Olympische Spelen wil. Dan is een meerkamp. Ja, zijn volgende plan. Ja, maar dat betekent in de ringen. Ringen, dat is het moeilijkste hier. Maar zijn schouder. Brug en voltige zitten echt op wereldniveau. En vlier en sprong kun je gewoon een modale dingen deel zetten. Dat verwacht ik wel. En het moeilijkste trainingstoestel van zijn schouder is ringen. En dat moet dan al gebeuren op het test-event in Londen? In Londen. Wordt er wel een leuke snoei van je? Ik wil leerd, de kist net in hanging blijven en kist ik net in klagen en zeuren. Maar het nog een kans.
Dus ik heb nog steeds hoop. In 12 weekend maakt Epke Zonderland nou werkje aan een nijprogramma op de Meerkamp. Om in elk geval nog kans te houden op zijn Olympische droom. Ja, maar 24 supporters uit Ljouwert op de tribune als protest in de buscombi en de hege prijzen spelen Cambuur juist om 11 in Deventer tegen Go Ahead Eagles. Bij Cambuur is de selectie weer zo goed als fit. Zij is Melvin de Leeuw verrompt van een blessure, maar Dijkstra speelt voor de scorster Leon Hezen. Cambuur kan bij winst goede zaken doen en opklimmen van het zegde naar je tweede plak. Peter van der Vlag. Een lange traap. Een trokkoppen van Sander Houtkoop. Daar is Antonia heel vrij voor keeper Bizot. En voort na 3 minuten is daar al de 1-0 vastsprong voor Go Ahead Eagles. Antonia en daar komt keeper Bizot. Jonathan Vosselman zit ik net op zijn plak. En zo kan Antonia voort al de 1-0 ondertikje. Dan een goede fase van Cambuur. Bakker zet goed terug. Brengt de bal dan vrij bij Melvin de Leeuw en die kan intikken. Maar daar komt de keeper van Cambuur, Peter van der Vlag, goed uit. En dus redt hij voor Go Ahead Eagles. Karami. Mooi de bal op Manis Kolder, de spits van Go Ahead Eagles. Laat hem weer om en dan het schot van Karami. Maar de redding is goed van Marco Bizot. Rijpaaske. Dan Antonia. Bizot komt uit, wat doet hij daar? En dan Houtkoop er toch nog bij. En dan gaat die bal er toch nog in. Krijgt van rest. Een flinke chinvaller van Cambuur. Ja, hier Antonia die er goed bij zit. Bizot komt heel vier uit zijn goal. En dan is het Xander Houtkoop. De krijgt wat jet erbij naar Vosselman. En die krijgt van rest de 2-0 erin. Lange bal van Matt Dijkstra. Trok op hem van Barto de Leeuw. En een vrije trap van Cambuur. Bakker achter die bal. Die kent dat. Die doet het heel toek zelfs. Oh, dit is een doelpunt. 2-1 van Cambuur. Aan de ene kant van zelfs de fout van keeper Peter van der Vlag. De keeper van Cambuur. Maar ik een toekbaltje dit. Van Erik Bakker in de kwarte hoek. En dus de ontsluitingstreffer 2-1. Zag ik de Cambuur supporters 24 man sterk in het uitvak. Go Ahead Eagles de vastzet. Kolder. Laat hem weer om. En het schot is vrij. Op een lotte. En voort naar die 2-1 is Go Ahead Eagles op jacht naar de 3-1. In het Sintje haast uitverkocht, de Adelaarshorst. En Go Ahead Eagles op zoek naar de 3-1. Vrij Paaske op Kolder en die gaat lissen. Ja, of wordt Delhulsen, dat is vanzelfs de vraag. En dan krijgt Dijkstra de rode kaart van scheidsrechter Nijhuis. Ja, had je een penalty jou en mij hier vanzelfs ik een rode kaart van jou. Maar de vraag is, wordt hij in die Delhulsen, man is Kolder toch, maar Dijkstra liek het er wel op. En dus liek het is een rode kaart. Ik trochte van Dijkstra, die spelen van de scorster Leon Hezen. Oud Harkema's boy spits. Kolder scoort de 3-1 uit een penalty. En zo liek het de wedstrijd toch wel beslist. Kolder die tekent van de 3-1. En dan maar het kan weer oppassen dat het verschil net heel erg groot wordt. Dit is een vrije combinatie tussen Antonia en Joey Suk. En die laatste, trouwens ik, man of the match, die tikt hem dan in. En dan is het 4-1. En daar bloot het ik bij. Maar toch, Suk hier wrakselt er met terug in. Antonia die de vastzet jouwt. Het liek het boenspul, maar het is het correct net. En Suk en Suk de eindstand brengen op 4-1. De ploeg van Joop Gal wint maar 4-1. Het weer een terug nederlaag. Er is elke niet in het najaar in Voloringens. Maar het beslissende moment van de wedstrijd is de penalty en de rode kaart van Matt Dijkstra. In mijn ogen kwam een steekbal de 16 in. En ja, hij maakte eerst met mij contact. En ja, hij pakt mij vast en zet zijn lichaam ertussen. En op de duur ja, moet ik gewoon het duel maken. En ja, pak ik het duel aan. En ja, hij valt in mij nog heel makkelijk. Maar en dan is het rood. Maar ik wil het graag nog een keer terugzien. Nou ja, ik bedoel, er is geen man overboord. Het gaat alleen de manier voorop. In mijn optiek kan dat niet. En daar zullen we een keihard woordje met de jongens er morgen over moeten spreken. En dat moet gewoon vrijdag moet dat beter. Want je legt je nu weer de druk op dat je vrijdag tegen FC Os moet je gewoon de 3 punten pakken. En hoe je dat doet, dat interesseert nou op dit moment even niet. Maar er zal er wel een hele andere Cambuur Leeuwarden op het veld moeten verschijnen dan dat er vandaag op het veld heeft gestaan. Je lijkt wel een beetje boos. Nou, ik ben vooral teleurgesteld. Ja, mijn moeder zei vroeger altijd dat het erger was, teleurgesteld dan boos. Ja, maar met boosheid los je niet zoveel op.
En dan de stand. Troch de nederlaag bleef Cambuur op een deelt zegde plak met MVV, Helmond Sport en ik de zinstander van volgende week FC Oost stiet op het zegde plak. En toch is er na in nog wat ontblied met te wezen voor Cambuur. Bob Schepers had de bronzen stier voor het grootste talent van de aanroende periode kregen. En jawel, uw eigen verslagjouwer Roelof de Vries, die mocht de prijs uitreiken en dat ging zo. Hoe vind je dat het een beetje persoonlijk gaat? Nou ja, het moet nog wel stukken beter. Ik heb nog niet echt één wedstrijd gehad dat ik echt dacht dat ik echt heel tevreden over mezelf was. Dus ja, ik weet niet waardoor het komt, maar het moet nog wel stukken beter. Hoe denk je dat de rest van de eerste divisie jou ziet als speler? Ja, geen idee. Nou, ik weet het wel, want ik heb iets voor je. Hij staat hier in de doos. Je mag hem er zelf uitpakken. Oké, ik ben benieuwd. Kijk. Oh, dat is heel mooi. Maar ja, dat is wel een verrassing, zeg maar. Had Ja? ik niet verwacht, nee. Maar het is wel heel mooi natuurlijk. De prijs voor het beste talent van de eerste divisie. Gekozen door coaches en aanvoerders van de andere ploegen behalve Cambuur. Want die mocht niet op je eigen speler stemmen. Zag je dit aankomen? Nee, want zoals ik al zei, ja, ik was nog niet heel erg tevreden over mezelf de eerste periode. Maar ja, dit is wel even leuk persoonlijk iets, zeg maar, vandaag. Dus top. Voor Harkemasse Boys is het seizoen dramatisch uiteenzet. Na 9 wedstrijden is er nog maar 1 keer woen en de Harkieten staan op het 3e plak. Sneu kwam Noordwijk op de Bosk en die ploeg stiet verrassend op het 5e plak, maar liefst 12 punten meer als Harkemasse Boys. Er moest per vast woen worden, want bij verlies komt het degradatiespook wel heel dichtbij. Zo'n 10 september spelen de boys 1 keer league en verleren ze 3 keer. Het geduld bij het bestuur begint op te rijtje. Als de jongens mooi kwik voetbal in beloon, ze doen best al een hak protocol, maar als ze geen inzet op ze tonen, dan ben ik vrij kwart door de bocht op heel ben. Is het mogelijk, Big Leagues in de winterstop, dat er nog wat verhoren door een selectie? Dat kan best. Net of we daar nou zo speciaal mee omgaan, maar ja, van een peer verliezen, dan zijn we echt om zin in, maar er zijn misschien wat spelers bij. Wie Brodenhuis zal beziekje zijn team weer op de rails te krijgen. Dat moet dan barre in de thuiswedstrijd in Noordwijk. De verrassende promovendus die na 9 wedstrijden al 17 punten garren. En dus lijkt het een drege opjefte voor de boys die wat zonder vertrouwen spelen de laatste weken. Het scoren is dreig en ze vallen makkelijk in het eigen netje. Oebelskokker met zijn eerste actie. Maar de boys die hebben in het begin van die eerste helft wel het heegste woord. Maar op een ijs Kokker, Paaske op Roel van der Meulen en dan komt die bal bij René van der Wij. Maar die rjocht het vierste heeg. Ja, een beetje kenmerkend voor het onvallend vermogen van de boys op dit stuit. De doelpunten binnen het duur. Dat blijkt ook uit deze actie. Inzet Roel van der Meulen wordt voor de line nog werkeerd. Nee, het offensief is er wel, maar het rendement nog net. Mooie paas op Oebelskokker. De jubilaris, hij speelt zijn 150ste wedstrijd voor de boys. En kan dat bekronen? Ja, nee. De bal wordt van de line verwerken. En dat betekent dat we de eerste helft afsluiten met 0-0. Ja, het zit net mee bij de boys. Ze moeten heel het werkje voor het rendement. En wat kan Noordwijk? Ze hadden net een soort letten, maar hier dan toch het gevaar voor de goal wat ontkracht wordt door Roel van der Meulen. Noordwijk, de verrassende nummer 5 dus in die topklasse. Ja, die willen dan toch wat letten. Een 4 afstandsschot, maar ook een knappe redding van Jacob de Vries. Op dat schot van Bram Meurs. Maar dan weer de Harkema met Roel van der Meulen. Prachtige stekpaas op Rob van Bunderen. En die mat die scoren dan Iepenbrekken, maar doch dat net. Hele grote mogelijkheid in de 66e minuut. Dan van over de flanken komt de bal voor de voeten voor René van der Wij. Ek een inzet die beter laat verzinnen hier. Maar waar kjellet het zwier bij Harkemasse boys. En dan kan Noordwijk hopen op misschien wel wat meer. De kopbal wordt kreespakt door Jacob de Vries. En Boetenbeeld had hij een hele vlugge spelhervatting. Een perfecte uittrap op Oebelskokker. Die controleert, die kan alleen nog op een goal, ja. En dan is het eindelijk 1-0. In de 69e minuut is het Oebelskokker die de keeper passeren mij. En de boys dan eindelijk op voorsprong zet. Maar wat een prachtig voorwerk van Jacob de Vries.
Een assist van de keeper. Zorgen dus voor de voorsprong. En dan moet de boys op jacht naar een grotere voorsprong, want 1-0 is wel heel mager. De corner veroorzaken terug Noordwijk, wordt naam terug Oebele Skokker. En keeper Hans van der Bos doekt eronder terug. En dan is het Erik Eleveld, de invaller, die de score naar 2-0 tilt. In de 81ste minuut verdubbelt hij de voorsprong van de boys. Maar ja, ze gaan vaker 2-0 voorstaan in een slotfase van een wedstrijd. Dus het is nog net heel dien. En wat kan Noordwijk dan nog in die laatste minuten? Ze bezieken nog de ontsluitingstreffer te krijgen en die schijnt er te komen. Maar gelukkig voor Harkemasse Boys is Jacob de Vries heel best in vorm. En zo wint Harkemasse Boys de tweede wedstrijd van het seizoen. Met 2-0 van Noordwijk. En is Jacob de Vries de man van de wedstrijd. De laatste week dan verliezen een paar potjes en dan zakken steeds verder op de ranglijst. Ja. En dat hebben we de laatste jaren hier maar Harkema net meemaken. Maar we moeten net te snel in paniek rijden. Dus met deze overwinning dan kan het ook wel wat omhoog zijn. Op een of andere manier dan zit ik gewoon in een ploeg om een bepaalde angst. Als er hier nog voor stost, dan wordt dat graag verdediging. En dan doen wij op een verkeerde manier. Het belangrijkste van deze barre tocht van vandaag is dat we gewoon punten toevoegen aan ons totaal. Zei het Wieproodhuis. GVVV is de koprenner in de topklasse voor Rijnsburgse boys die het nog een wedstrijd te goede hebben. Harkemasse boys klimt naar het 11e plak. Het got met de middenmoot is 5 punten, maar het verschil met de onderste 3 degradatieplakken bleef ik Leeds. In het zuiden van Duitsland maken Sven Kramer al rond de sneus in rentree in een wedstrijd. Oorliers die Kramer boetenspul vanwege een zenuwblessure aan zijn boppenskonk. Maar in Insel liet Kramer Sjen op het paard waarom te wijzen. Hij won de 3000 meter in een tijd van 3:44:88. Op papier net meer als een trainingswedstrijd. Maar in de praktijk budget de 3 kilometer die Sven Kramer aanleidt in Insel volle meer. De parcel lukt dan ook massaal uit voor de rentree van Kramer. Maar die wordt er hier nog koud van. Ja, ook ik moet eigenlijk, als er al mee bezig is, eigenlijk is al net goed natuurlijk. En ik ken natuurlijk wel wat mij maken de oude hier, dus ik heb er net heel veel les van. Op 21 maart 2010 werd Sven Kramer voor de 4e keer wereldkampioen allround. Maar dat was echt de laatste keer dat Kramer in een wedstrijd actief was. Na 8 jaar is de Olympisch kampioen en meervoudig wereldkampioen toch wel een beetje zenuwachtig. Ja, natuurlijk. Ja, ik ben wel zenuwachtig. Ja. En werk voorheen een 3 kilometer gewoon op automatische piloot. Dan is het nou toch wel even wat oors. In zijn rit in de Pool, Jan Szymanski begint Kramer vrij makkelijk. Maar de laatste rondjes kan hij net onder de 30 tellen houden. Ik wil gewoon in het begin 28 en 18 iepen. En per Jochem 20, dus ik kom eigenlijk best wel wat goed waarom ik krijg naar Jochem 20 in. En de laatste waren rondjes ronde toch wel ietsje op. En ik hier wel wat moeite mee. Ik moest die niet hebben, want in mijn trainingswedstrijd natuurlijk mij een kwartetstart zitten. Dus weer een beetje lastig, maar al met al weer best wel een goede rit. Kramer zet toch een crazy tijdel. 3:44:88 is op 12 de vlugste van dit seizoen. Het kan altijd beter, maar de tevredenheid oerheerst. Ja, het voelt me alles mee. Ik ga lekker in en zo'n rondjes in de wedstrijd is toch altijd wel wat oors dan in een training. En gewoon überhaupt Sandai is natuurlijk heel oors aan training. Het is toch best volle media en voor en tijdens en na een wedstrijd is toch heel oors. De comeback van Kramer gaat stapje voor stapje. Na deze 3 kilometer volgt het na je weekend in Insel een 5 kilometer. Want officieel had Kramer hem nog net plaatst voor het NK afstand. Nee, officieel net, maar ik neem aan dat het wel goed komt. Ik kreeg volgende week nog ergens een 3 kilometer. En, 4 kilometer net? Sorry, een 4 kilometer. En goed, ik zag daar net heel veel problemen voor. Je moest onder de 6:33 rijden. Ja, nou, als dat net lukt is het best. Joe, hey. We gaan in de weken achter de reg als sportredactie, want in hier winnen we eigenaar van een hinder. Een echt draafhinder, Us Dirk. Dirk Buitenzorg bracht op de veiling maar €100 op en zoen naar de slachter en dat ging dus echt te vier. Nu stiet er bij de stal van Elke Kruis in Terband en wordt traind om aan te koersen. Dirk wie grut nijs deze weken. Kunnen we hem nou net op een manier redden van de slachter en dan ik zie dat er misschien toch wat redden kan. Je begint op 400 bij ieder paard. Meestal ga je dan omhoog. Hier moest ik bij 400 naar beneden.
Dat er dan zogenaamd naar de slachter moet, nou, dat liep ik nergens op. En Doos is dus hinder trainen? Ja. Heeft ze zin om? Ja, heel erg. Heel erg. Liep me mooi. Dit hier het lot west van Derk, de slachter, als de neerdien weer. De malaise in de hienste sport is grut en Derk Buitenzorg, naaizaad van de roemrofte Henry Buitenzorg, wordt op de veiling voor maar €100 verkocht. Maar der wie de redding. De sportredactie keert het Derk. Nou is het grutte moment voor de sportredactie van Omroep Friesland. Ik ben in Wolfgeer en dit is het jild voor us hinder. Dat een jongensboek wordt natuurlijk. Redden van de slachter. 1, 2, verkocht. En daar is het. €1250. En het paspoort is voor u, voor de Boppenslagredactie. En Derk is nou officieel het hinder van Boppenslag. Ja. Kom maar, jongen. We leeuwen helemaal in het hinder. Maar had er totaal geen verstand van. De echte kenners zorgen er likwijls ook wel wat in. En er markeert helemaal niks aan. En het is hartstikke mooi dat hij de kans krijgt om Sjen te litten dat hij echt wat ken. Want anders is het al ouder onweest, dus dat is natuurlijk schande. Ja. Nou heb ik correct zijn, dit wordt natuurlijk een jongensboek. Ja, tuurlijk, dit wordt dus een Boppenslag. Dus we hebben een goede koop gedaan. Volgens mij wel. Als sportredactie. Ze zaten allemaal te slapen, maar dat was niet normaal natuurlijk. We brengen Derk naar Terband, naar hienste trainer en piqueur Elke Kruis. Daar had er een goed plak en daar zal ik traind worden. Troch uw eigen trainster Sjoukje Wagenaar. Wat doe je hem nou? We maken even een kamp voor hem leeg en dan kan hij er even een boetbiatje. Hij heeft een goede mem, de pedigree is wel aardig goed. Nou, hij is nog net al te grut, maar ja goed, misschien groeit hij er nou wat in. Maar het is verder wel een beweegzaam leuk beestje, dus wat dat betreft zit er alle kans in dat hij de baan helpt. Hij wie in elk geval nog net riep voor de slacht. Nou nee, het is de eerste zonde natuurlijk en we zijn natuurlijk Friesland dankbaar dat ze de kans jouwen dat het misschien wat werk kan. En Derk zelfs, tja, die weet net wat er moe komt. En uiteindelijk wij ik net, want de media doekt er Bob op. Medewerkers regionale omroep redden paard van de slachter. We helden zelfs Hart van Nederland. De sportredactie van Omroep Friesland hoorde ervan en besloot in te grijpen. En de eerste keepers meldden haar ik al. En dan ineens krijg ik een telefoontje van jou. Dus de vraag is nu even van, ja, hoe zie jij het voor je? Wat zou je zelf willen? Wat is je wens? Maar wij verkeep je us Derk net. Want Derk is een topper. Flinke jongen. In elk geval wordt er dat. Na je weken meer hoe Derk. Kom maar. Dan beziek je hem voor de sulky te krijgen. Nou, dit is vrij makkelijk. Dit niet makkelijk. Die wil ik wel eens oors. Kom maar, jongen. En ons vierde sport van deze man die 17 oktober. Toen zie dan weer de weer met het Boppenslag Café. Maar net vanuit uw eigen café, maar vanuit de kantine van Harkema's Boys. En dat alle even zelfs in het ramp van de bekerwedstrijd na je weekend in Sportclub Heerenveen. En nou dadelijk kies jij uit Nijse Joet een heel noffelijke jonta wensen. Doeg!